Troch faillissementen en ontslagen beginnen heel iets meer Friezen zelfstandig. Op de startersdag van de Kamer van Keephandel wordt Joet uitlijn hoe dat alle keer mat. Haast 1000 mensen komen erop aan. Een van de beziekers is de 39-jarige Johnny Bouma uit Sint-Anne. Hij werkt het zo'n 4 jaar bij bouwbedrijf Tadema in Ljouwert. Ik zit op het moment in een situatie dat mijn werk beëindigd wordt. Werk nou werk, bedrijf is failliet en dan mag je verder. En de bouw is op dit moment vrij rustig, dus ik denk nou de tijd om van mezelf te beginnen. En like als Johnny binnen er in Friesland volle meer. Het aantal nieuwe bedrijven in onze provincie neemt daar, whilst het in andere provincies juist aanneemt. Ja, we hebben daar net echt een pasklaar antwoord op. Het is ook wel opvallend. Friesland is vrij ondernemend inderdaad. En ook het ondernemerschap is populair. Maar dat had natuurlijk ook een beetje met de conjunctuur van Sint-Wurg te maken. Maar heb je er vertrouwen in? Ja, vertrouwen. Wat is vertrouwen? We zitten in een crisis en je bent afhankelijk van opdrachtgevers. Mensen moet je wat gunnen willen. Je maakt je gebruik van je bestaande netwerk. Ik had 20 jaar werk als projectleider bij verschillende bedrijven. Van verschillende opdrachtgevers. En ik hoop dat ik daar nou de vruchten van plukken kan. Ook uit de tal beziekers van de startersdag in Ljouwert toch blijken dat er in Friesland een soort animo is om te ondernemen. Er binnen 200 mensen meer als orenjaren. Jonken de bouw binnen de zorg, het onderwijs en de webwinkels populair onder startende ondernemers. Ik ben een pre-starter en gewoon om informatie te zoeken. Om waar moet ik beginnen, wat moet ik weten. Want wat was het ook? Ik wil een online boutique beginnen in jaren 40, 50, 60 geïnspireerde kleding. Vers contract is het dan niet meer en ik denk de toekomst zal ik aan mocht de bouw aanlopen. Dat mensen vaak voor kortdurig weer aangenomen worden op projectbasis, het zij per half jaar of een jaar misschien. Ja, en wat is nog onbepaalde tijd? Het werk op is het op. Ja, zo zie ik de toekomst nou.